Sinead, Ranid so staire is the hurmidach Christach Moordo. Mara has to go. Me Federling! Kefa! Maar dort voor naar nog ravelrad woig, maar nu heb jij Gerig broker in. Ach, een Norriere torre bekend woig, agus a richt. Niet leer rad again. Katishti at. Fange me niet esta. Stor, anshin tussa, unduki me mach. No, gaat dan fannig sa labbe gevekkie me en stuff eentige vorm of van wise, mo fashi eentige dom de lan en arige. Rinne noire stekte. Horlish dom oor nura hig megan yarna me moon irrelig. Is nura rug me ern ura the via Gaeilge ach hul cherish. Na taramach, Dad. No milli tu an lon aricha is fjar riv. Oh, near walum shinna yenaf. Is le bestoler, door to nachro ein rod wet alon in archa, maar die route to a geary brew a currer and ach in or a taro degen des wet? Good dear, okay.